De christelijke onderwijsinstelling Nije Gaast wil verder met 4 kernskwallen en 5 bennenverzinningen in Zuidwest-Friesland. De basiskwallen van het heidenskip Zonwel, Huizen, Malkwar, Wiekel en mogelijk Nije Maddem zullen daardoor verdwijnen. Dat bevestigt de directie van de onderwijsinstelling. Dwarsbelang Massum docht decibelmetings bij de Vleenbasis. Daar vindt de internationale oefening Frisian Flag plak. Het lood van gewoon taststellen een soort vergelijking wijzen met dat van de JSF. Daarom wil Dwarsbelang Massum graag weten hoeveel leven ze meidje. 6 gemeenten in Noord-Friesland hebben in Finwesterwal een boekje met kanoroutes presenteerd. Het gaat om 21 routes die door de streek, de dwarpen en ek door de stad Dokkum vieren. De politie had toonsdag bij een verkeerscontrole in opperbijtje met de belastingdienst in Ljouwert op 23 auto's beslag lijn. Omdat de eigenaars mij elkaar een schuld van €149.000 bij de belasting hielden. Joen en vannacht komen ze op buien in een temperatuur van 4 graden. Morgen binnen er een paar buien, maar ook zinnen. En hoe die wordt het dan 12 graden.